Hoe lang denken jullie nog met de Harsboutengedichten door te gaan? We hopen eigenlijk dat we over 10 jaar hier nog steeds met onze puntmutsen zo door het bos lopen en poëzie voordragen. En zolang de kabouters ons willen, dan willen wij het ook. Ik ontwaak, sta op en zie grote blikken kleurmachines. Een kunstenaar zonder vleugels. Een vogelkind langs het bos. Groezemoes, gelach. En dan opkijken richting jouw gefluit. Wow.